Hey, wat leuk dat je kijkt naar een gloednieuwe Harry Potter game met Ivar. Wij gaan weer gezellig verder in deze oh zo fabuleuze EA Games game van Warner Brothers. En laat de logos maar komen, Brightland! Kijk deze P van Potter. Harry Potter. Harry Potter en de Deathly Hallows. Toch wel echt gewoon een hele fijne game. Vonden we het ook niet de afgelopen afleveringen. Het vecht lekker, het werkt lekker, het is gewoon niet kut. En dat waren, daar kom ik nog wel van terug trouwens. Even mijn scherm goed zetten hoor. Het is alweer een tijdje geleden dat ik heb gespeeld. Dames en heren, YouTubers vallen vaak terug in clichés, ik ook. Ik weet wel dat wij gaan starten met een epische... zover was ik nog niet. Met een epische, epically, fantastically, battle. Duel met de bitches van Snape. Snape heeft twee bitches. En Snape heeft ons net gecaught. In the moment dat wij in Zwijnsteen waren. Waar we natuurlijk niet mogen zijn volgens de Voldy-Poldy. En Snapelini die heeft gezegd van... Oké, mijn twee bitches gaan jullie even... Gaan jou even slaan. Dus we gaan nu duelleren. Ik heb er zoveel zin in. Dus let's go. Story mode. Continue game, please. Please. After sneaking into Hogwarts and confronting the school's new headmaster, Professor Snape, Harry must defend the Death Eater Professors Electo and Nicholas Caro before continuing on his quest through the Horcruxes. Keep your head down to avoid being hit by Crucio. Hey! Neville, I knew you'd come. The room Deze of the hebben we al gezien. This is the only way in. Think you're brave coming here, do you? Yeah, I'm brave and I'm the best fighter in the world. Ik hoor het niet goed genoeg. Oh god, ik heb mijn monitor per ongeluk uitgezet. Shit. Oh my god! Let's fight. Oh, waar zat alles ook alweer? Ik moet mijn Expelliarmus... Oh daar, ik ben alweer te laat. Oh my god! Bitch, please. I will get you. Oh, nee. Ik mag niet dood. Nou, bovenin zie... You're not gonna crush... En die mensen achter helpen mij ook gewoon niet, hè. Hi, Snape. Leuk dat jij er ook bent. Ik moet dichterbij komen. Ga pizza. Zo, bam. Oh my god. Ik ga ook bijna dood. Het is niet goed. Oh my god. Don't kill me. Get over here, Potter. I'm not gonna get over there, Potter. Zo, in uw anus. Ik ben goed met Expelliarmus. Hou op. Die. Wie gaat er als eerst dood? Die. Deze mensen, deze worden allebei best wel goed beschreven in het boek. Best uitgebreid. En in de films gewoon zo totaal niet, hè? Ja, daar sta je er alleen voor. Heks! Ja, schreeuwen gaat jou niet redden. Because I'm a Protego guy. Zou ik Snape nu kunnen aanvallen met mijn Expelliarmus? Oh, dat kan. You're gonna die, bitch. You're gonna die. Oké, talk to Dent. Ga maar naar huis. Zo. Oké. Do not stand in the way of the Dark Lord, Minerva. Oh, ben ik nu even heel erg Minerva? Ben ik nu heel erg... Ik ben professor Handeling! Oh my god! You're a coward, Severus. You always were a coward. Protego. Oh my god! Expulso! Eindelijk een andere spreuk. Even chill. Expulso, oké. Nice. I am the headmaster. Expulso, wat doet Expulso? Kijk, dat zijn spreuk. Wow! My god, Snapey! Ben je mee bezig, man? Expulso, oké, dat zijn... Wow, we gaan naartoe, Snipey. Waarom kan ik dat niet? Waar ben je? Hey! Jij hebt veel epischere spreuken. Dat is niet eerlijk. Bam. Echt, sletterbak, kom terug. Waar ben je? Oh, in de rug, kapitein?
Ja, je gaat steeds weg als ik je bijna... Wow, rustig. Wat moet ik doen? Paniek, paniek. Ik moet de knoppen drukken. Nee. Bomb in your face. Waar ben je, slettenbak? You will never take Harry Potter. Waar ben je? Oh, je staat daar. Oh, fancy hoor. Waar is mijn expulso? Kijk, dat is een fijne spreuk. Oh, daar sta je. Zo, die. Oké, we hebben hem bijna, maar we gaan het ook niet heel lang overleven meer, hoor. Waar ben je? I don't see you. Snipje? Ik heb het al een beetje goed onder de knie om de spreuken snel te wisselen. Dus eerst een Expelliarmus om door die fucking Protego heen te komen. En dan Expo! Bitch! Maar hij is bijna neer. Where are you? Oh! Fuck! Yes! Ben je dood? Coward! Coward! Dat bedoel ik. Coward! It appears your headmaster has done a bunk. Dit is niet goed. I wish you no harm. This is Voldemort. Give me Harry Potter, and I, Voldemort, shall leave Hogwarts untouched. Give me Harry Potter. No. And you will be rewarded. A piece of game. I presume you have a reason for returning, Mr. Potter. What is it you need? Horcruxes. Time. Time, that was it. Time to find the diadem of Ravenclaw. Do what you have to do. We'll secure the castle. Nu is the battle Long of Hogwarts begonnen. I have a job for you. Okay, wat nu? You realize, of course, that nothing we do will be able to keep out. Originele stem, love it. Definitely. That doesn't mean we can't hold him up. Peer totum locomotor. Yeah, that's the spirit! Voldemort, Hogwarts, onderling. Lekkere mensen van me. Protection Maxima, wat dat betekent. Kijk dan, oh, shine bright like a diamond. Harry, it doesn't matter if we find the Horcruxes. Unless we can destroy them. You destroyed Tom Riddle's diary with a basilisk fang, right? Well, we know where we might find one, don't we? We're going to the Chamber of Secrets. We're going to Ibiza. Take the Marauder's map. Then you'll be able to find Ik weet toevallig dat er in de Chamber of Secrets heel veel pixies zitten en chocoladekikkers. Take cover to avoid long-range enemy casts. I know, but it's just so difficult. Wat gaan we nu doen? Niet. Trouwens, nee. Ik wil niet. Wat wil ik niet? Naar de geheime kamer. Daar zijn spinnen. I don't like spinnen. Spinnen is niks voor mij. Ah, dat wil ik niet. Dat vind ik stom. Kijk, zie die ogen daarachter. Dit is eng. Maar hoe dit precies verder gaat, dames en heren. Oeh, kijk dat water. Dat is zo scherp aan de zijkant van het ding. Zo cool. Goed, we hoeven niet bang te zijn voor een basilisk. Want die is fucking dood. Maar er zijn hier vast wel andere monsters ondertussen. Maar welke dat zijn en of wij de basilisk halen, dat zien jullie in de volgende aflevering van Harry Potter met Ivar. Dit was waarschijnlijk een wat kortere aflevering, maar ik wil graag goed in het verhaal werken. Dus we hebben nu deze scène gehad en we gaan nu op naar de volgende scène in de film, zeg maar. I don't like this at all. Maar hoe dit afloopt zien jullie in de volgende aflevering. Vond je deze leuk? Vergeet dan nog niet even een duimpje omhoog te doen. En laat een reactie achter met je gevoelens als je dit kijkt. En dan zie ik jou hopelijk volgende week weer terug bij een gloednieuwe Harry Potter game met Ivar.